weer bij Greetje Hagen. Ik ben weer Greetje en dat is er altijd gezellig. Ik heb wel wat kocht. Wat was doe je? Want ik wil wel wat mooitje. Ik moest even een kaartje mooitje. Zo. Altijd maar weg. En de koffie is lekker. Hoi. Dus dan kom ik hier wel voor materiaal bij Greetje. Hoi. Oh, je wordt ook nog gefilmd. En er wordt altijd goed helpen. Ja, wat is je? Wat was doe je? En met mij? Wat was doe je? En maar met mij? Ja, nou, doei. Nou, maar we nog meer vertellen, of ben we er al haast? Ja. Nou, ik kwam in de chat van een net heen. Dus ik ben beneden als ik klaar ben. Dus dat is even erg. Chat van de hinderwegen. Ja, je bent er. Je bent er. Van de hobby? Dat is, nou ja, uit de hoorn hobby. Joe, het is altijd goed, Jelle.